En die maar laat hier bij de kruising van de Kaden en het Dwarsveert. En aan het einde van de Kaden hebben wij een kruising wat heel problematisch is. En daar zijn 2 banen, hier voor linksouw en rug terug en hier voor rechtsouw. En dat gaat nou redelijk, maar dat was niet een baan van meisje. En wij hadden luisteren een rotonde dat de trosstroming goed is. Wij hebben een hele grote speciaalzaken, dagzaken. We hebben meestal een paar keer in de week komen. En die mensen moeten je wel komen kennen en fit komen kennen. De gemeente houdt eerst vast om verbetering van het bestaande kruispunt. Ze gaan likwijls al maar de kritiek aan de slag. Dat er iets moet gebeuren is duidelijk. En dan hebben we met name te maken met de fietsveiligheid. We zijn aan het kijken nu naar een aantal oplossingen. Het optimaliseren van de kruispunt of kijken naar andere oplossingen. Maar het is duidelijk dat er iets moet gebeuren. De ondernemers van de Kaden gaan nog meer wijsken. Nou, we willen graag dat de stoepen breder worden. Dat is voor de consument veel fijner. Dan goede parkeergelegenheid. Dat is voor uw zaak, maar voor de dagzaak heel belangrijk. Deze wijsken maakt de Kaden als winkel- en uitgaansgebied weer onlokkelijk maken. Dat kan natuurlijk. Het is op een gegeven moment de kade wordt vol mooier. Dus op zich, wij ben ik net in plan. Alleen er zijn een paar dingen die wat beter invuld worden kunnen. En dat is voor u als winkels een ruimtebloed om je te bestaan. En dat is nou correct de bedoeling van de gemeente Smellingenloon. Maar haatzaak bloot veiligers van Broekers van der Diek. Het is voor de fietser vrij helder waar hij moet gaan fietsen. Ook het parkeren is voor een groot deel opgelost. En het grote voordeel voor de horecaondernemers is een mooi evenementenplein waar ze al hun evenementen kunnen gaan organiseren. Dus wat dat betreft een prima plan wat mij betreft. De gemeente wil tak meer uiteenzetten, maar de werinrichting van de Kaden.